adventskaars. Er werd gegrapt langs de lijn. Sinterklaas is het land uit en de kaarsjes gaan aan. Ja, ja, misschien, misschien lag het daaraan inderdaad. Even wachten tot de Sint weer was. Ja. Een wereldgoal. Was, draaide jij bewust weg of was het een kleine. Of kreeg je hem niet helemaal lekker mee en viel die net goed? Nee, ik draaide bewust weg. Alleen ik nam hem niet eens perfect mee. Maar ik wilde wel doordraaien. En gelukkig kwam hij op tijd goed. En ja, wereldgoal weet ik niet. Maar ik schoot hem netjes in toekie, denk ik. Ik zei het wel. Ze waren het een keer met me eens langs de kant. Dus dan was het gewoon zo, toch? Dan was het zo, ja. Zeker. Jullie hebben er verstand van. Dus, Ja, zeg dat. Wat was dit voor wedstrijd? Ja, ik denk vooraf best wel eigenlijk een beladen wedstrijd. Ja, je weet dat je vier ploegen onder je moet houden. En Jong van Dam telt eigenlijk niet mee daarin. Dus ja, dit was echt onze directe concurrent. Eigenlijk net als vorige week. En als je verliest, dan lopen ze ja, best wel ver uit. En dan wordt het gat met de middenmotor wordt, groot. Dus ja, we wilden heel graag winnen vandaag. En ik denk aan onze intenties kon je dat ook wel zien. Het is jammer dat je snel een tegengoal krijgt, waardoor het gewoon moeilijk is. En je weer terug moet komen en ze eigenlijk het spel kunnen spelen wat ze graag willen. Nou ja, ik denk bijvoorbeeld Mo Mahmoud en Ket, die hebben ons een aantal keren wel gered in die omschakeling. En ja, het levert één puntje op. Zonde? Ja, zonde eigenlijk, ja. Maar ja, wat ik al zei, ze lopen in ieder geval niet verder weg. Dus. Dat is waar. En je blijft ook in de race, je blijft meedoen. Volgens mij zijn de uitslagen redelijk gunstig, hoor ik zojuist. Ik weet het allemaal niet precies. Maar je komt niet weg uit die echte gevarenzone nog, hè? Nee, dat klopt. Maar als je ziet hoe we aan het seizoen gestart zijn natuurlijk. Met eigenlijk misschien wel het dieptepunt dat je thuis verliest van Scheveningen. En dan sta je er heel slecht voor. En als je kijkt hoe je er nu voor staat. Ja, natuurlijk wil je ook graag vorige week winnen van Spakenburg. Heb je ook misschien wel wat beter van het spel. Nou ja. Aan de andere kant, de ASWH win je. En die had je ook niet verdiend eigenlijk. Precies. Dus zo balanceert het zeg maar weer uit. En ja, we hebben ook geen ploeg die zomaar even alles wint. Dus ik denk dat we op zich nog best aan een goede serie bezig zijn. En ja, zeker als we nog een resultaat kunnen pakken tegen HSC. Dan hebben we denk ik de laatste periode voor de winst op gewoon goed gedaan. En ik denk dat we dan gewoon het mindere van het spel moeten hebben. En dan toch maar moeten winnen volgende week. Ja, precies. En ja, de HSC speelt vaak wel aardig. Dus de kans misschien komt wel goed. We schrijven die drie punten alvast bij. Goed weekend. Goed, zelf.